Je kunt niet elke naam of logo registreren. Heb je een alleenrecht op de naam van je bedrijf? Waarschijnlijk heb je de naam van je bedrijf ingeschreven in de KVK of de Kruispuntbank. Maar met die inschrijving alleen is jouw naam nog niet beschermd. En je logo al helemaal niet. Daar moet je meer voor doen. De naam die je gebruikt voor je bedrijf noemen we een handelsnaam. En door actief gebruik van je handelsnaam krijg je automatisch het recht op het gebruik van deze naam, maar wel alleen in de regio waar je actief bent. Buiten de regio waar je actief bent, heb je dat recht niet. De bescherming die je handelsnaam biedt, is dus beperkt. Wil je een volledig alleenrecht op jouw naam of logo in de hele Benelux? Dan is het aan jou om je naam of logo te beschermen als merk. Daarvoor moet je het registreren. En voor de Benelux doe je dat bij POIP, de officiële instantie. Een merk registreer je vanaf €244 voor 10 jaar en kun je onbeperkt verlengen. Je kunt niet elke naam of logo registreren. Verdiep je dus goed en maak daarbij gebruik van ons handige stappenplan. Zo weet je vooraf goed waar je extra op moet letten.